Wij zijn multicultureel. Ja, la sana Martina diaspora. Professioneel en informatief. Ook op social media actief. The Power Station. 96.3 FM. Radio SRS Suriname. Interactief. Ik luister graag naar SRS. U luistert naar de Koffiepraat. Goedemorgen, welkom bij een nieuwe aflevering van de Koffiepraat. Het is donderdag 6 januari 2022. Lloyd Groenhout is mijn naam. En tot 9 uur presenteer ik u het actualiteitenprogramma op de Surinaamse radio nummer 1. Radio SRS Suriname. En hopelijk bent u allen de dag prima begonnen. Het is wel regenachtig. Lekker hè, om in je nestje te blijven. Maar de werkenden die moesten vroeg op, zoals ik. Om natuurlijk weer een wezenlijke bijdrage te leveren aan de opbouw van ons geliefd Suriname. Carlos Pinas die doet vandaag de techniek en de diverse onderwerpen zijn vandaag klimaatsverandering. En we gaan ook aandacht besteden aan de COVID-situatie, want de besmettingen blijven zorgwekkend. Misschien moet ik alvast daarmee starten. En even kijken wat de dashboard ons vertelt. Een nieuw record, weer gisteren. 916 personen zijn positief getest op het coronavirus. In het academisch ziekenhuis Paramaribo is 1 patiënt overleden. En deze maand zijn al 4 doden te betreuren. En in Suriname zijn sinds maart 2020 1193 personen overleden aan deze zeer besmettelijke longziekte. Er zijn 1981 swabs afgenomen, waarvan 1165 negatief zijn. 1065 negatief zijn. En van de geteste mensen is 46,2% positief. Op corona zijn er in alle districten mensen positief getest. Dag Conchita, breng je koffie? Ja. Ook voor meneer Naipaal? Ja, goed zo. Lekkere kopje koffie vandaag. Carlos, moet je ook? Oh, niet. Ja, op corona zijn er in alle districten mensen positief getest. In Paramaribo zijn 363 mensen positief getest. Wanica 150, Kommerwijnen 36, Para 13, Saramaka 12, Marowijnen 6, Nikeri 4 en Sipaliwini 3. Van 329 personen is de woonplaats niet duidelijk. En in 5 dagen zijn er al 2014 besmettingen.
Op de intensive care units worden 2 zieken verzorgd. In de zorginstellingen zijn 14 COVID-patiënten opgenomen. 7 personen die opgenomen zijn in het ziekenhuis zijn volledig gevaccineerd. En in het tweede deel gaan wij heel veel aandacht hier aan besteden. Want we zien ook die drukte bij de testsites. We zien ook de drukte waar mensen gaan om zich te vaccineren. Een gigantische rij daar bij Zorghotel. En vanmorgen ook hier bij BOG. Ik dacht ook in het noorden, op de hoek daar bij Gijsvleit, politiepost. Is er ook een test? In Lelydorp, zegt Carlos me ook. Een gigantische drukte van mensen die gaan om zich te testen. We gaan later in het programma ook praten met minister Marie Levens. En met minister Amar Ramadan van Volksgezondheid. Want u weet dus dat met de aankondiging dat de schooldeuren morgen open gaan. Dat heel veel mensen zich bezorgd maken. Ouders die natuurlijk over en weer bellen. Van hoe kan dat? Is dat mogelijk? Laat de ministers ons komen vertellen waarom dit besluit genomen is. Maar in het eerste deel praat ik met professor Siunat Naipal. Meneer Naipal, goedemorgen. Welkom dat u hier bij ons bent in deze aflevering van de Koffiepraat. U komt met regen binnenstappen. Ja, dat klopt. Een aantal dagen waren het droog geweest. Dus, Carlos maakte ook die opmerking van het was zo droog. En vandaag... is dat in feite nog te voorspellen? Wat had je vandaag aan de mensen verteld? Dat het zou regenen, Carlos? Of dat het vandaag zou regenen? Ja, zo te zien kan het goed afgeleid worden uit de verschillende websites. Die geven ook aan of het vandaag regent of niet regent en hoe het daarmee staat met een aantal dagen voorop. Ja. Dus het is wel in te zien, laten we zo stellen. In welke periode zitten we nu? We zitten nu in de kleine regentijd. Dus we mogen wat regen verwachten, ja. Inderdaad. Maar voor wat uw professie betreft, hoe gaat het daarmee? Klimaatsverandering, hoe ernstig is de situatie? We zijn een nieuwjaar binnengestapt. Ja, klopt. Hebt u al gekeken hoe het zit met de opwarming van de aarde? Ook daar gaat het niet goed. Daar gaat het ook niet goed. De temperatuur blijft maar stijgen. CO2 wordt verder uitgestoten. Dus en als de temperatuur toeneemt, dan heb je er ook te maken met zeespiegelstijging, met andere veranderingen in de atmosfeer. En dat merken we inderdaad. Dus we zien het heel goed aan de kust hoe bepaalde gebieden gewoon weggerukt worden door de zee. Dus het is alarmerend op bepaalde plaatsen om ervoor te zorgen dat je dus daarmee rekening houdt en vooral op een lang termijn rekening mee houdt. Dat dit aanhoudt en een gevaar betekent voor ons altijd. Waarom benadrukt u dat van lang termijn? Omdat klimaatverandering iets is niet voor kort termijn. Het gaat jaren, het gaat decennia, het gaat misschien eeuwen verder. Stopt bijvoorbeeld temperatuurstijging van de atmosfeer, maar dan is nog altijd het water heel warm en zal blijven doorstijgen. En we hebben te maken met ook smelten van landijs, van Antarctica-ijs, van Groenlandijs. En dat gaat maar doorgaan, laat maar zo stellen. Het is een proces dat niet zo makkelijk opstart, maar als je eenmaal opgestart is, dan is het ook niet makkelijk te stoppen. Dus daar hebben we mee te maken en daarmee moeten we rekening houden. We zitten in een vlak terrein, een kustvlakte, waar dus elk centimeter stijging van de zeespiegel te maken zal hebben aan de kust, te maken zal hebben met indringing van water in de rivieren en daardoor dus alle andere aspecten. Ja, is dat wat we merken, die langere droge periodes, veel meer regen dan normaal? Ja, enerzijds. Anderzijds heeft dat te maken ook met veranderingen zoals we kennen. Dus La Niña en El Niño. Yeah. We zaten de afgelopen 2 jaren al in La Niña, dus we verwachten in feite meer regens. Maar wat ik nu zie, dus de komende periode, wat geprognosticeerd is, dat we zullen overgaan van La Niña naar El Niño. Dat betekent we zullen wat meer droge jaren gaan krijgen. Dus de droogte zullen droger worden, langer worden. En als je La Niña hebt, dan wordt de regentijd wat langer en wat intensiever. Dus dat heeft te maken met de verschuiving in de atmosfeer en temperatuurstijging ook. En deze circulaties, laat maar zo stellen, El Niño, La Niña, die zullen maar heftiger worden. Dus daar moeten we zeker rekening mee houden. En uitkijken hoe je daar zich kan inpassen. Vindt u dat wij voldoende efforts maken in verband met dus
wat ons te wachten staat, vooral als land met een hoog risico. Ja, u bent zelf begonnen met in feite met COVID-situatie. Dat houdt ons heel lang al bezig. Ja. Vandaar dat dit op een tweede plek komt te staan, op een lagere interessepunt komt te staan. Maar niet minder van belang. Maar het is zeker niet van minder van belang. Het is inderdaad nog groter van belang. Daarmee rekening moet houden. Dus elke dag dat je dus iets aan doet. Ja, want de zeespiegelstijging, temperatuurstijging, noem maar op, andere veranderingen in de atmosfeer, die blijven niet wachten. Die gaan gewoon door. Ze kennen geen jaarwisselingen, ze kennen geen vakanties enzovoort. Dus je moet het maar niet uitstellen, je moet gewoon doorgaan. Het is erg belangrijk dat je dus serieus neemt. Hebt u het gevoel dat verantwoordelijken het begrijpen? Het begint langzaam op te komen, inderdaad. Hè. Dus afgelopen keer had ik u aangegeven dus dat wij al samenwerken met het ministerie van Ruimtelijke Ordening en Milieu. Ja. Dus daar gaan we een project opstarten. We zijn dus bezig daarmee. Dus het komt er wel. Het gaat en het komt goed. Dus we moeten blijven aanwerken. En ook dank aan u dat u dit onderwerp continu aanhaalt. En dus het effort is bijzonder belangrijk, want het is niet één persoonswerk of niet één organisatiewerk. Het is ons allemaal. We dragen ook bij in de wereld om klimaatverzachting aan te bieden of daarmee verder door te gaan. Dus het is belangrijk dat we gezamenlijk aan werken, maar het moet serieus worden genomen. Het moet worden geaccepteerd en gewoon aan moet worden gewerkt. Ja. Maar ze moeten zich aanpassen daaraan. De grote leiders van die grote landen hebben zich laatst weer laten horen tijdens de klimaattop. Ja. Al die mooie woorden die we jaren terug ook al hebben gehoord. Denkt u dus dat we nu echt die richting uitgaan waar we moeten gaan? Dat er echt wel nu gewerkt wordt, serieus aangewerkt wordt? Ja, ik vind... Zucht? Ja, als je de laatste berichten hoort wat er gebeurt in Europa en wat voor maatregelen getroffen worden en welke maatregelen ze op tafel hebben op dit ogenblik, dan denk je van dit gaat toch langer door. Hè? Dus daarmee bedoel ik dus uitstoot van CO2, opwarming van aarde, dat gaat gewoon door. En u weet dat Paris Agreement aangeeft dat we beneden of dichtbij 1,5 graden moeten staan boven de industriële revolutie. Maar als we zo doorgaan, dan gaan we zeker boven de 2 en zelfs dichtbij 3 graden aankomen. En dat betekent dus een grote catastrofe voor ons, voor de wereld. En daar moeten we rekening houden, want de resources gaan achteruit, de bronnen gaan achteruit. Leefomstandigheden worden moeilijk. Mensen gaan dus migreren, verplaatsen van de ene naar de andere locatie. Het wordt een heftige situatie in de toekomst. Het blijft heftig en we moeten daarmee rekening houden. Dus de rijke landen moeten zeer zeker het voorbeeld geven dat het niet anders kan. Dat ze dus serieuze maatregelen moeten gaan treffen en niet laveren tussen dit en dat. Om zichzelf een beetje dus voordeel te krijgen. Want men wil niet vanuit een grote voet leven naar een kleinere voet leven gaan. Ja. En dat betekent dat je steeds meer op dezelfde manier zoals in het verleden hebt gewerkt, business as usual, doorgaat. En dat is niet dat we willen. Dat is niet wat in feite aangekaart is. Dat is niet de roadmap. Ja, een sterke statement was het overigens van onze president, die duidelijk heeft laten horen van dit is wat Suriname wil. Als land met een mindere CO2-uitstoot willen we toch wel daarvoor ook gecompenseerd worden voor onze bossen, die we bijvoorbeeld beschermen. Dat we daarvoor die financiële ondersteuning krijgen. Ja, dat is bijzonder belangrijk, want als je dat niet hebt, en het leven gaat door, je moet blijven leven, je moet de ontwikkeling ook meemaken, dan moet je dus hieraan ook waarde koppelen. Ja, dus, en als de waarde gekoppeld is en wordt, dan moet je ook terug kunnen krijgen. En ik denk dat dit geschetst is, maar de weg moet duidelijk geplaveid worden, zodat we dat geld ook, of de middelen ook terug kunnen krijgen. Dat is waar gewerkt moet worden van beide kanten uit. En we moeten niet alleen maar gezegd hebben, maar we moeten ook werken eraan. We moeten ook daadwerkelijk de grote projecten indienen bij de organisaties als Green Climate Fund en andere, om laten weten van luister,
de projecten zijn en ze moeten in de pipeline komen. Waardoor we dus in feite ook verwachtingen kunnen hebben van gaan we krijgen of gaan we niet krijgen. Ja. Nu weet ik dus dat u zich beijvert voor onze mangrovenbossen om die, misschien moet ik zeggen, in ere te herstellen. Hoor. Maar hoe gaat het daarmee met dat project? Dat gaat goed. We hebben dus ook, het is ook aangegeven en aangetoond dat het kan volstaan. De krachten van de zee die komen. We hebben de afgelopen periode gehad hevige golven, nu ook. En morgen zullen de golven dicht bij de kust ongeveer 1,5 meter hoger uitkomen. En dus daar waar je geen modderbank hebt, daar waar je dus weinig mangrove hebt, daar gaat alles ondersteboven. Dat gaat goed worden gerodeerd. Maar als je nu de kwelder hebt gebouwd, de sediment trapping unit, dan begint die ook af te breken. Waardoor de kracht van de golven dat aan de kustlijn komen, dus aan de branding, dat die verzwakt wordt, afgezwakt wordt. Dat je minder schade hebt als gevolg hiervan. En dan heb je niet altijd hoge golven vanuit de zee. Maar er komen ook periodes in de zee waar de golven zwak zijn. Matig helemaal. En dan krijg je ook aanslibbing. Dus je moet daarmee in feite werken van hoe de sedimentbalans eruit ziet. En proberen dat zoveel mogelijk naar je toe te trekken. Winst te boeken daarop. En dat doen we. Dat lukt aardig. Alleen moet het, laten we zo stellen, van alle kanten komen. Er moet dus beleid daarop los worden gelaten. Middelen moeten vrijkomen, technieken moeten worden uitgewerkt, de tools moeten aanwezig zijn. Want je bent op zee, aan de kustlijn. Ja. Zon en regen moet je doorwerken. Golven, dan moet je kunnen inschatten en noem maar op enzovoort. Dus er is wat van verschillende kanten moet gekeken worden. Dus iedereen kan bijdragen daarin, omdat het zo ingewikkeld is en integraal is. Het is niet zo'n gemakkelijk ding. Het aanpak. Een concrete vraag. Is er seitens het ministerie waarmee u contact hebt, het ministerie van minister Tjana Hung, is er geld op de begroting voor dit project? Op de begroting weet ik niet. Maar we hebben wel projecten binnen vanuit Amazon Corporation. Maar vindt u het raadzaam? Het is belangrijk inderdaad. We leven in de kuststreek. We hebben heel veel mee te maken. En de kust is erg kwetsbaar. Dus je zal moeten werken eraan. Ik denk dat het ook op het bord ligt van de minister van Openbare Werken. Want die moet ook de veiligheid aanbieden. Ja. En ik kan verschillende manieren dat doen. Dus zeer zeker moet er geld en middelen op de begroting vrij worden gemaakt voor zulke zaken. Want als eenmaal het natuurlijke verdediging verloren gaat, dan moet je als mens nu gaan ingrijpen. Ja. Dan moet je de functies van natuur overnemen. En dat wordt heel zwaar en dat wordt eeuwig. Je moet altijd blijven doen. En dat is een eeuwige, constante, misschien toenemende uitgave uit je budget, uit je landsbudget. Daar moet iedereen voor betalen. Terwijl we nu een natuurlijke bescherming hebben, daarvoor betaal je niet. Je krijgt omgekeerd alles terug daaruit. Dan moet je toch behouden en proberen dat uit te breiden waar mogelijk. Want die situaties zijn er dus ook aangegeven. Dus vandaar dat er een duidelijke begroting moet komen hierover. Dat er dus geld worden vrijgemaakt. En ik denk dat ze ook dat begrijpen. Maar ja, dat moet nog komen. Laten we dat hopen dat het dit jaar toch ook wel loskomt. Maar goed, ja, zeker. Een andere vraag. Begreep men het wel? Begrepen de verantwoordelijken wel? Want er is nog een discussie, hè? Van, ja, moeten we nou een natuurlijke of moeten we een dam gaan bouwen? Het blijft een discussie. Maar het hoeft geen discussie te zijn als je begrijpt de science. Als je begrijpt de wetenschap. Ja. Kijk, het water vloeit langs de weg van de minste weerstand. Ook de mens doet dat, heb ik gezegd. Maar het water is zeker. Dus als je aan de kustlijn een dam hebt gebouwd, dan moet de dam in feite van de een naar de andere kant en moet een bepaalde lengte hebben. Ja. Het water kan van de andere kant ook komen. Het water komt ook vanuit beneden. Grondwaterstroming heb je ook mee te maken. Maar het gaat niet om de bescherming alleen. Bescherming is één van de elementen van het totaal. Het gaat om de voeding, het milieu, de gezondheid, de ruimte die je allemaal hebt, de andere aspecten die je kan bieden, waaronder verzachting van het klimaat, opvang van CO2, noem maar op. Al zijn inkomsten die je verloren zal gaan. Wat je krijgt, zal je moeten betalen middels een dijk. En dan moet je dus nog ervoor zorgen dat de dijk constant onderhouden wordt, maar ook uitgebreid wordt. Want de dijk begint bij A en eindigt bij B. Maar wat gebeurt er
voor B of na A. Dus ik bedoel, heeft een bepaalde lengte, een traject. Als je begint bij Leonsberg, eindigt bij, zeg maar, bij Bedevaartsoord of bij Crematieoord, wat verder? Ja. Als je daar de erosie doorgaat, ga je de dijk doortrekken. Dan kom je eindig je bij waarschijnlijk Nieuwniekerk of begin je bij Albina. Ja. Dus ik denk dat je moet begrijpen dat dit moeilijk wordt. Maar het water kan ook in de rivieren komen. En dan kan de rivieroever weer. Dan moet je langs alle rivieroever gaan beginnen. Dus in feite is het een moeilijk onderwerp. Ja, het is belangrijk is dat je dit begrijpt. En in de ruimtelijke zin ingrijpt van hoe moet je omgaan hiermee. Ja. Want het is niet een probleem van vandaag. Het zal in de toekomst ook door blijven. Ja. Dus je moet inzicht hebben hierin. Ik weet niet of er luisteraars zijn die bellen, die dit interessant vinden. En misschien ook een vraagje hebben voor de heer Shonat Naipal. Dan mag u bellen op 490 3 keer 0. Het heeft alles met met de klimaatverandering te maken, met ons leven te maken. Ja. Dus ik hoop dus dat we met z'n allen dit gaan beseffen. Maar intussen, terwijl die discussies plaatsvinden, zien we dus dat, ondanks we weten dat de kustvlakte bedreigd wordt, dat er toch wel gigantische projecten plaatsvinden. Onder andere in het noorden. Ja. Men gaat gewoon door met bouwen, ondernemen. Ja. Maar zijn er met betrekking tot dat deel ook voorstellen? Van liever niet in dat gebied of liever wel, daar niet, daar wel? Het is gedaan in het verleden. We hebben dus ook op nationaal niveau National Communications geschreven. Daar staat ook duidelijk aangegeven dat de ontwikkeling in de kustvlakte richting noorden toe gestopt moet worden. Omdat je daardoor de kwetsbaarheid maar vergroot. Dat de risico's daaraan verbonden zijn. En deze risico's zijn geen kleine risico's. Als je eenmaal een dam doorbreekt, dan hebben we te maken. Want wat er nu gebeurt, als je de kustvlakte nu gaat inpolderen, dan gaat die gronddaling krijgen. Een gronddaling is dichtbij half meter en meer. Met als gevolg dat de relatieve stijging van de zee groot is. Dus er is een groot verschil tussen de zeespiegelstijging, tussen het zeespiegel bij gemiddelde hoogwater en de hoogte van je land. Ja. Waardoor je te maken hebt met met groot gevaar als het in feite doorbreekt. Dan komt er heel veel water binnen. We hebben iemand aan de telefoon. Goedemorgen. Goedemorgen. Ja, goedemorgen. Hi, met Robbie. Robbie, morning. Men luistert niet naar de Surinamer in de studio. Dat met een hart op de juiste plaats voor het land. Men luistert niet. Kijk hoeveel moeite hij maakt om onze kust te beschermen. Kijk, grote conferenties, net wat u zegt meneer Lloyd, mooie woorden. Brazilië heeft een president dat die de hele bos daar Amazone uitkapt. Wij zijn een deel van de longen van de aarde. Wat verdient dit land ervoor? Suriname is groter, vele malen groter dan Costa Rica. Kijk wat Costa Rica binnenbrengt. Alleen maar om hun bossen te beschermen. En kijk wat we hier doen. Duizenden containers weg met hout. Naar landen die de wereld vernietigen. India, China. Ze zijn niet gegaan naar Schotland toch? Los van India. Maar China is niet gegaan. Ze doen niet mee. En kijk wat er gebeurt. We moeten een beetje ernstiger hier meegaan met onze bossen hier. Kijk wat de professor doet op weg naar zee. Doe maar nog een Spang. Kijk wanneer men bouwt. Van waar komen die palen? Die palen komen van daar. Waar wat onze kust moet beschermen. Kan niet. Straks bestaat Paramaribo Noord niet meer. Broeder, gaat u door. Blijft u doorgaan. Laten we doorkijken wat we kunnen doen voor dit land. Ik dank u. Dankjewel, Robbie. En dat was Robbie, een van onze vaste bellers. Die u ook een power heeft gegeven om door te gaan, meneer Naipal, met het goede werk waarmee u bezig bent. Voelt u zich een roepende in de woestijn? Nee. Begint het al te dalen? Het gaat goed. Mensen als Robbie hebben we ook nodig. Dus je moet het verhaal in feite doorvertellen, duidelijk. Zodat wanneer voorstellen komen dat hij ondersteuning heeft al. En dat doet heel goed. Dat geeft aan dat je dus in feite op de goede weg bent. Ja. We hebben weer iemand aan de telefoon. Goedemorgen. Goedemorgen. Ja, goedemorgen, dat is? Op mevrouw Vleet. Ja. Dag meneer Naipal. Goeiedag. Misschien kent u de naam nog, Bella. Oké, ja, zeker. God zegen voor jou. Ja, dankjewel. Ik kan bijna niets meer zeggen, want de meneer Groenhout heeft de vraag gesteld.
over het noorden. Ja. En als u alleen maar in het gebouw, postkantoor, postbankgebouw, waar het domeinkantoor gevestigd was. Als u daar alleen gaat kijken, gaat u al die storingen zien. En meneer Sayahoun had ons gewaarschuwd. Zeg, het noorden is in gevaar, maar we letten niet op. Vandaar dat het domeinkantoor is verhuisd. Maar dan gaat u zo door met uw werk. Ik heb precies geen studeren, dus ik weet wat voor capaciteiten u hebt. Gaat u zo door en ik hoop dat de overheid een open oor zal hebben voor wat u zegt. Want u echt geen dingen zomaar. Ja, dank u wel. Prima. Dank u wel. Heel hartelijk dank voor het bellen. Ja, het En een gaat hele erom- fijne dag ook aan u, hè? Ja. U ook. Het gaat Dank ook je wel. erom dat dit probleem een heel langzaam probleem in feite is. Het is niet iets dat vandaag zo is en morgen anders. Het is niet revolutionair. Het evolueert, het probleem langzaam. Waardoor je dus op een lang termijn goede veranderingen ziet. Maar op een kort termijn dat je niet ziet. Maar het gaat en blijft aanhouden. Vandaar dat het lastig is om direct iemand een eye-opener te geven. Ja. Tot slot, zou u het afraden om gigantische projecten in het noorden? Ik blijf afraden. Het heeft geen zin om in de kustvlakte geweldige ontwikkeling op te zetten die niet te maken hebben met productie, die niet te maken hebben met en alleen maar werken in de richting van vernietiging van het milieu, van het hele ecosysteem, van waarvan we in feite leven, waarvan we dus afhankelijk zijn, waar ons bescherming biedt, ons voeding in feite ook geeft. Ja, als we dat verloren gaan en niet meer hebben, dan moeten we alles weer terugbetalen op een of andere manier. En dat gaat voor eeuwig zijn. Dus laten we wat we hebben niet verliezen. Ik heb tegen de studenten gezegd, kijkt u naar Kourou, kijkt u naar Georgetown en kijk hoe Paramaribo eruit ziet. Paramaribo heeft tot de dag van vandaag geen cent betaald voor hun bescherming. En zij betalen al jaren, eeuwen, decennia voor de bescherming. Ja. We hebben het nog niet gedaan. Maar als we zo doorgaan, dan zullen we wel binnenkort betalen voor onze verdediging. En dat betekent extra druk op het budget, welke we dus nodig hebben voor andere doeleinden. Dus laten we dat niet doen. Er zijn mogelijkheden voldoende om aan de ontwikkelingen zoals men dat voorziet, om ergens anders neer te zetten. Ja. Mag ik u heel hartelijk dank zeggen, professor Naipaul. We zullen blijven praten hierover. We gaan niet ophouden met praten. Ja, nee, dank u wel. En heel veel succes toegewenst, vooral met het mangrovenproject waarmee u bezig bent. En we spreken u. Heel hartelijk dank. Dank u wel. Professor Siunat Naipaul, de hydroloog, hadden we vandaag in deze aflevering van de Koffiepraat. Het eerste deel. En het heeft te maken met een heel belangrijk onderwerp, hoor. Klimaatsverandering. We komen er niet meer onderuit. Dus we hebben voor rekening naar Tori dat. We kunnen ook mooi Tori ja, zo in een foto terwijl we bedreigd worden. En geen rekening houden daarmee. Maar goed, we gaan naar het tweede deel. En ik zei het al, we gaan praten over COVID, de COVID-situatie. Er is intussen aangekondigd dat morgen de start plaatsvindt van het schooljaar. De schooldeuren open gaan. En misschien kunnen we 2 of 3 bellers pakken wat zij zelf ervan vinden. Hun mening daarover, dat die schooldeuren morgen geopend worden. Want we proberen zo meteen ook minister Marie Levens van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur aan de telefoon te krijgen. Dan kunnen wij haar misschien ook confronteren met wat u gezegd hebt. Of uw opmerking die u gemaakt hebt. Of de scholen morgen nou wel of niet moeten opengaan. In verband met de situatie rondom COVID. Hè, de vele besmettingen. Wat vindt u als ouder? We gaan 2 of 3 bellers in de gelegenheid stellen. 490 3 keer een 0. Belt u maar heel snel. Want dan moeten we ook even contact maken met minister Marie Levens. Van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur. En dan kunnen wij haar ook voorhouden. Uw vragen misschien die u hebt. Of uw opmerkingen. Belt u maar. Heel snel, heel snel, heel snel. 490 3 keer een 0. En ik luister naar uw opmerking over de deuren, de schooldeuren die morgen open gaan. Belt iemand via jouw cel? U moet bellen op 490 3 keer een 0. Of u stuurt de app naar 83 keer een 9109. Laat me even horen wat u ervan vindt. En dan gaan wij snel minister Levens bellen en ook minister Amar Ramadin van Volksgezondheid. Om ze beiden hierover wat vragen te stellen.
Ja, hebben we iemand aan de telefoon? Nog niet. Anders ga ik maar minister Levens bellen. Kijken of we haar kunnen bereiken. Ja. Goed. U luistert naar de Koffiepraat. Echo. Goedemorgen, minister. Ja, goedemorgen. Ja, we hebben minister Amar Ramadan van Volksgezondheid aan de telefoon. Minister, alvast het allerbeste in het nieuwjaar. Ja, hetzelfde voor u, meneer Lloyd, en ook voor alle Surinamers, iedereen die luistert. Ja, dankjewel, minister. Minister, we bellen u, want de situatie is nogal zorgwekkend voor wat COVID betreft. Wat zijn de stappen die er worden genomen vanuit het ministerie van Volksgezondheid? We nemen een aantal stappen. Belangrijk is, meneer Lloyd, dat iedereen moet weten dat we nu in de 5e golf zitten. Nu al langer dan een week. Waarbij we meer dan 3000, bijna 4000 nieuwe infecties hebben gehad. En alle cijfers zijn toegenomen. Het percentage ook. En er is sprake van een community transmission zoals we het kennen. Dat betekent dat er gemeenschapsspreiding is. Dus er is een reële kans als je op straat bent of ergens naartoe gaat, dat u besmet raakt met het COVID-19-virus. Dus daar moet de samenleving rekening mee houden. Vanuit het ministerie monitoren wij alle ontwikkelingen. We monitoren alle ontwikkelingen op het gebied van COVID-19. Zo is het belangrijk te weten dat wij heel veel personen testen. Heel veel mensen met klachten melden zich aan op de testen. Dat is ook de instructie. Waarbij iedereen die klachten heeft die passen bij griep zich moet aanmelden bij de swabposten. Waarna u het resultaat krijgt van een sneltest en u in isolatie moet gaan. Of u krijgt ander advies als u negatief bent. En op basis van de ontwikkelingen hebben we natuurlijk als regering ook de maatregelen onder de loep genomen. U weet dat de verspreiding van het virus van mens tot mens is. Dus dat is in nabijheid van iemand. Als mensen ziek zijn en de mensen hoesten of niezen, kunt u besmet raken als die persoon COVID-19 heeft. Dus alle maatregelen die we nemen zijn gebaseerd op afstand houden, geen samenscholing, een uitgaansverbod. En die zaken zijn vooralsnog niet aangepast. Dus we hebben nog steeds dezelfde situatie, ondanks die golf. Maar daar is ook een reden voor, meneer Lloyd.
En het is namelijk zo dat we de maatregelen aanscherpen wanneer we merken dat de gezondheidszorg onder druk komt te staan. En wanneer komt die zorg onder druk te staan? Wanneer er heel veel mensen opgenomen moeten worden. Wanneer heel veel mensen in de intensive care belanden. Wanneer onze checkpoint storm loopt. En dat zien we in deze golf gelukkig niet gebeuren, nog niet gebeuren. Dus het ministerie laat zich leiden door de cijfers, door de inzichten van het outbreak management team, door de inzichten van het COVID management team, de infectiologen, de internisten. En op basis daarvan worden wij geadviseerd en bespreken wij dat binnen de regering. En daarom ook hebben wij gisteren besloten om het onderwijsproces, zoals die normaal zou starten, om die gewoon veilig op te starten. En dat onder de geldende onderwijsprotocollen het onderwijsproces normaal en veilig opgestart mag worden. Minister, heeft de regering de zaak nog onder controle? We moeten begrijpen dus dat u reeds weer het woord hebt laten vallen van total lockdown? Ja, dus kijk. Soms als je wat bepaalde woorden gebruikt, dan wordt het anders geïnterpreteerd. Ja. En het is onze taak ook om het goed uit te leggen. Ik heb gezegd dat wij in het verleden 4 golven hebben gehad. En het is wel eens voorgekomen dat wij total lockdown hebben moeten toepassen. Dus als optie om de beheersing, om de verspreiding van het virus onder controle te hebben. En als ik dus net het verhaal wat ik net heb verteld, dat de verspreidingen inderdaad toenemen, de besmettingen nemen toe en andere zaken nemen toe, maar we vertalen het naar de zorg, dat in de ziekenhuizen het nog vrij goed te managen is, dan is er nog geen reden om maatregelen aan te scherpen. En het woordje total lockdown is gevallen, dat klopt, maar dat betekent niet dat er een total lockdown op komst is. Integendeel, je wordt elke keer als regering, krijg je andere inzichten, krijg je ontwikkelingen in de wereld die wij ook meemaken. Wij doen ook mee aan online sessies met de WHO en anderen. En je merkt ook dat de aanpak van COVID-19 dynamisch is. Dat betekent dat je steeds weer een flexibele houding moet tonen in de aanpak van COVID-19. En als een lockdown in het verleden voor ons, vooral de weekend lockdowns toen, heel goede resultaten hebben gebracht, dan heb ik het ook op een van mijn opties in mijn document voor de aanpak van COVID-19. Maar dat betekent niet dat wij nu gelijk moeten denken aan een total lockdown. En ik wil ook erop wijzen, er is een gezegde, dweilen met de kraan open. Wanneer wij merken dat een deel van de samenleving, en het is het overgrote deel van de samenleving, wil ik wel complimenteren. Want het heel overgrote deel van de samenleving, houdt zich wel netjes aan de maatregelen. Men heeft ook het advies van de regering opgevolgd om te gaan vaccineren, althans dat deel. Maar er is een deel in die samenleving die het presidentieel besluit de maatregelen negeren. Maar moeten wij dan op basis van de inzichten die er zijn dat er een deel is, die kleiner is dan het andere deel dat zich wel houdt aan die maatregelen, moeten wij daarom dan de hele samenleving onder druk gaan plaatsen? Of moeten wij niet zeggen dat er een strakkere handhaving moet komen op de reeds geldende maatregelen? Dus we willen niet dweilen met de kraan open. Meneer Lloyd, we willen kunnen een total lockdown zetten voor 3 weken. Maar als iedereen toch op straat is en er wordt niet opgetreden tegen ze, of er komt niet genoeg handhaving, dan kunnen we het even goed het zo laten, toch? Dus nogmaals, we blijven alles monitoren. Het moment dat er inzichten zijn dat er een lockdown noodzakelijk is om de verspreiding van het virus tegen te gaan, dan zal ik de eerste zijn, zoals u gewend bent, dan zal ik de eerste zijn die daarover melding zal doen. Het gaat over de handhaving, minister. Is het een gevecht tegen de bierkaai? We hebben bijvoorbeeld de voorzitter van het parlement horen zeggen, lead by example. Want we moeten zelf ook zien toch, dat mensen dicht bij de regering of gelieerd aan de regering zich ook hieraan schuldig maken door gewoon parties te houden. Ja, dat is jammer. En we hebben ons, althans, dieren binnen de regering. En ik denk
hele grote delen bij de regering hebben zich gedistanceerd van activiteiten die georganiseerd zijn door mensen die zich noemen regeringsondersteuners. Als je regeringsondersteuner bent of je bent gelieerd aan een partij of aan de regering, dan ga ik ervan uit dat je ook die maatschappelijke verantwoordelijkheid meeneemt om samen door dit dal heen te komen. We hebben een financieel dal, maar we hebben ook een gezondheidsdal of een crisis in de gezondheidszorg. En wanneer je weet dat die gezondheidscrisis zodanig ernstig is dat de hele maatschappij daaronder geleden heeft, dan toont het eigenlijk dat je niet verantwoordelijk bent. Je kan die verantwoordelijkheid niet nemen. Of je hebt een karakter die eigenlijk zodanig asociaal is dat je niet te maken hebt verder met wat er gebeurt. Maar dat je dus wel verwacht dat de systemen binnen de gezondheidszorg, binnen de volksgezondheid, in place zijn om eventuele calamiteit op te vangen. Dus nogmaals, het is heel jammer en ik distancieer mij ook van alle activiteiten die zijn georganiseerd door mensen die zich noemen regeringsondersteuners. Voor mij zijn het eigenlijk geen mensen die zich regeringsondersteuners mogen noemen. Maar het zijn eigenlijk voor mij mensen die het niet nauw nemen met de gezondheid van de samenleving. En eigenlijk niet in de realiteit leven. Dus ik zou daarmee willen volstaan. Ik kan nog heel veel zeggen. Uiteraard moet er vanuit de overheid ook opgetreden worden. En als dat niet gebeurt, dan moeten wij daar ook onze nodige commentaar plaatsen. En ik kan de samenleving best begrijpen. Als mensen zeggen, ja, maar ik feest en mijn feest wordt gestopt. Maar als de regeringsman daar feest, dan moet begrijpen dat wij dat nooit en bij niemand stimuleren. Ook binnen de regering hebben wij alle activiteiten rondom de jaarwisseling stopgezet. En daar hebben wij die verantwoordelijkheid getoond, want we hadden ook een aantal activiteiten op het paleis, op het kabinet gepland met de regering. Hebben wij ook stopgezet. En zo tonen wij van onze zijde onze verantwoordelijkheid. Maar, meneer Groenewoud, wij kunnen niet in ieders hoofd zitten. En wij kunnen niet bepalen voor mensen, voor individuen die het niet nauw nemen met de gezondheid van de rest van de samenleving. En uiteraard, de bezoekers hebben ook een verantwoordelijkheid. Ik bedoel, je moet toch kunnen inzien dat er een golf zich aan het ontwikkelen is. En dat je toch het besluit neemt om te gaan feesten. En dan zie je nu eigenlijk hele grote hordes bij de swapposten. Ik kreeg gisteren nog de opmerking dat het heel druk is. Mensen moeten uren wachten. Ik zei, ja, maar dit is niet een wenselijke situatie. Dit hadden wij niet gehoopt en gedacht. En Omicron is waarschijnlijk aanwezig. We krijgen waarschijnlijk deze week de resultaten. En we zullen zien, maar Omicron verspreidt zich heel snel. Dus laten we hopen dat de schade bij deze vijfde golf beperkt is. En dat de schade, noem ik het zo, schade, ziekte, last, sterft, et cetera, dat het meevalt. En uiteraard wijs ik nog steeds op de verantwoordelijkheid van elke actor in de samenleving om bij te dragen aan het snel doen weghebben van die vijfde golf. U hebt het gehad over dus die drukte bij die testsites. Minister, niet een wenselijke situatie. Ik heb mensen ook wel horen zeggen van jongen, liever ga je maar niet daar, want misschien is daar zelf ook een bron van besmettingen nu. En hoe zit het met die testen? Want we hebben begrepen dat die bijna op is. Ja, we werken er hard aan, meneer Groenewoud. Inderdaad, onze testcapaciteit staat onder zware druk. We gebruiken nu tussen de 2.000 en 3.000 testen per dag. Dat betekent dat het heel snel opraakt. Maar we werken vanuit het ministerie en ook binnen de regering hard aan het snel bevoorraden van de testen. U weet dat wereldwijd er een enorme grote vraag is naar testen, omdat in alle landen bijkans die vijfde golf zich voordoet. En wij proberen wel, en ik ben hoopvol gestemd, dat we nog binnen een week tot 10 dagen onze bevoorrading kunnen garanderen. Aan de andere kant, ja, ik wil ieder vragen, als je naar de testsite gaat, er is een reële kans dat er daar heel veel besmettingen zijn, dus positieve. Ga ervan uit dat u neemt u de nodige voorzorgsmaatregelen, de Mohana-maatregelen. Sta niet op elkaar, hou de nodige afstand. We hebben vandaag wat extra tenten laten plaatsen bij de UG.
Dat de mensen in ieder geval een beetje meer verspreid kunnen staan. Als het heel druk is, dan kunnen de mensen ook in de auto blijven waarschijnlijk. Die instructies komen allemaal van het BOG. We hebben ook Wanica ziekenhuis, meneer Lloyd. Laat me direct contact met Wanica. Visiki, Inagua, BOG of RGD ook. Kom en meld je aan bij Wanica tussen 9 uur 's morgens en 1 uur 's middags. Dus maandag tot en met vrijdag swabben bij Wanica. Waardoor attractief en praat die ook RGD, police, daar zijn de swabposten. En ook bij Trop Clinic op Noord is er een swabpost. Dus we zijn bezig te kijken. En ik zit vandaag te overwegen, samen met de directeur van BOG, als we nu de swabposten langer moeten openhouden. Dat zal wel betekenen dat we dan de resultaten niet om 10 uur 's avonds zullen krijgen, maar de volgende dag pas. Want u begrijpt, als we zo lang gaan testen, dan duurt het weer even voor die verwerking van die data. Dus we gaan een beroep doen. We gaan kijken hoe de bereidwilligheid is. Als de mensen in staat zijn, is er enorme druk op die mensen daar. Ik vraag ook aan iedereen die naar die swabposten gaat, want je patiëntie, hou rekening, het zijn ook mensen die daar werken. En probeer die mensen ook de ruimte te geven om goed te werken, normaal te werken en niet onder druk, anders gaan ze fouten maken. Dus ik vraag en ik bedank ook ieder namelijk die in die zorg werkt. Ik wil ook een speciale boodschap geven aan de mensen die werken in de zorg. Er zijn wat achterstanden in betaling, dat geef ik toe. En ik probeer samen met mijn collega van het ministerie van Financiën, proberen we de betalingsachterstanden zo snel als mogelijk in te lopen. Dus ik hoop dat ik daarmee het vertrouwen weer een beetje geef aan de mensen. Ik begrijp nou een moeilijk ding, meneer Lloyd. En iedereen heeft een kleine zak centen nodig. En ik doe alles aan om die betalingen zo snel mogelijk te laten vlotten. Ja, minister, dan moet ik ook een bericht vernemen dat mijn wenkbrauw een beetje deed fronsen. Is dat de levensreddende zuurstofconcentrators gewoon verdwenen zijn of een deel daarvan? Die informatie heb ik niet, meneer Lloyd. We hebben, als het goed is, moeten er tussen de 200 en 250 concentrators zijn. En ze waren opgeslagen ergens. Maar ik zou graag wensen te vernemen van u. Dat kan misschien naar de uitzending van waar u die informatie hebt, zodat ik het kan natrekken. Ja, want het staat ook in de kranten vandaag. Zeker één krant heeft het gepubliceerd, Times of Suriname. Dus ik dacht, laat me u ook even vragen of het wel klopt. Nee, ik zal het even controleren, want we hadden een hele goede structuur opgezet die verantwoordelijk was voor het beheer van de concentrators. En ze waren verantwoordelijk, dus ik weet dat de brandweer ons ook heeft ondersteund hierin. Maar we gaan het natrekken, dat mag uiteraard niet het geval zijn. Ja, we komen terug op dat van die scholen, want er is alom bezorgdheid, minister. Ik heb zelf ook een app daarnet gekregen van een leerkracht. Die zegt heel erg angstig te zijn. De voorzitter van het parlement heeft ook via Starnieuws gereageerd dat hij dus geschrokken is met het besluit om die schooldeuren dan te openen morgen. Ja, ik snap het. Ik snap de bezorgdheid. Ook ik natuurlijk, je bent altijd bezorgd zodra er een golf is. Maar meneer Lloyd, we moeten een paar dingen in acht nemen. Namelijk, er is een geldend en goed werkend onderwijsprotocol opgesteld. Dat is sedert onze aantreden hebben wij gewerkt aan een onderwijsprotocol. En we hebben het onderwijsproces in oktober weer opgestart. En we hebben in die delta-golf, vergeet u niet, die vierde golf was een delta-golf. En die delta-golf was in symptomen en klachten vele malen ernstiger dan die huidige golf waarin we zitten. Ondanks dat hebben we het onderwijsproces niet lang gelegd of onderbroken. En het is best meegevallen met de opnames van kinderen of besmettingen bij kinderen. Wat wel belangrijk is, meneer Lloyd, en daar kijk ik naar die onderwijzers en dat deel, er is een protocol. Het protocol zegt dat de onderwijzer of de leerkracht te alle tijden de Mohana-maatregelen in acht moet nemen. Als we bang zijn dat onze kinderen ziek gaan worden, dan moeten wij ook niet ervoor zorgen dat wij als onderwijzers, als influencers daar,
zonder mondkap staan, et cetera, et cetera. Precies zo bij de ambtenaren hebben we op alle afdelingen, merken we ook, hier op het ministerie van Volksgezondheid ook, dat diverse personen gewoon in gesloten ruimte zitten zonder mondkap. Dat is toch een voedingsbodem voor besmetting. Dus nogmaals, we mogen van geluk spreken. Ons onderwijs, vooral het onderwijs, de scholen, zijn veelal open. Dus de lokalen. Er is een goede beluchting. Als we elkaar houden aan de maatregelen van een kind, kan je niet verwachten dat een kind continu een mondkap opzet. Maar een volwassen weet wel en moet natuurlijk doordenken en de mondkap blijven ophouden. Uiteraard, als je moet drinken of je wil even ervan af, kan dat ook. Maar over een grote deel moet je je mondkap wel ophouden. Dat is het belangrijkste. Tweede, we moeten ook gaan kijken naar de vaccinatiegraad onder de onderwijzers. Hoeveel procent is gevaccineerd? Want het is nog steeds gebleken dat vaccineren beschermend werkt. En als we niet gaan vaccineren, terwijl er mogelijkheden zijn en we gaan blijven klagen van ja, ik blijf bezorgd over die kinderen, dan moeten we ook even zelf kijken naar ons en naar onze opstelling van wat kan ik doen, wat is mijn bijdrage om die pandemie onder controle te krijgen. Dus ik roep alle leerkrachten op, als u nog niet gevaccineerd bent, gaat u vaccineren. Als u gevaccineerd bent, gaat u de boosterprik halen, toch? En als u ook al de boosterprik hebt, blijf, ongeacht je vaccinatiestatus of wat, blijf de Mohana-maatregelen volgen. Alleen door die gezamenlijke inspanning kunnen wij ervoor zorgen dat de besmettingsgraad op scholen aan de lage kant zal blijven. En ik heb vanmorgen nog met mijn collega van onderwijs gesproken, omdat ook zij dat verwacht is. Maar we moeten vertrouwen hebben in onze daden. We moeten vertrouwen hebben in ons beleid. En we mogen niet bang zijn, er mag geen angst zijn. En angst in een pandemie betekent het einde. Dus we moeten durven. Want, meneer Lloyd, als u ook naar de winkel gaat, als u ook naar sportschool gaat, die kans is overal aanwezig op dit moment. Het enige wat zou helpen als iedereen bang zou zijn, dan zou de regering een total lockdown moeten plaatsen van 3 weken. Dan is feitelijk daarmee alle risico afgenomen, weggenomen. En dan ga je ook automatisch die daling krijgen. Maar kunnen wij als samenleving dat opbrengen? Kunnen wij als regering dat opbrengen? Kan de economie het dragen? Kan die maatschappij de gevolgen dragen? Dat zijn allemaal ook besluiten die we moeten nemen. Dus de samenleving moet na 2 jaar COVID-19 begrijpen dat wij de regie in handen hebben. Dat die samenleving de regie in handen heeft. Alleen door gezamenlijke inspanning zal het ons lukken. En als we het niet doen, dan gaan wij allemaal in diezelfde golf verstuipen. Dus nogmaals, ik roep ieder op om zoveel mogelijk die protocollen na te leven. Het onderwijsproces is een grote uitdaging. Maar zo ook het inreisbeleid. Ik bedoel, mensen zeggen ook, ja maar we moeten geen risico's nemen. Tapak onderwijs, sluit het luchtruim. Dat is ook niet de oplossing, Lloyd. Hoe lang ga je sluiten? Ik bedoel, terwijl we nu aan het discussiëren zijn, ontwikkelt zich waarschijnlijk weer een andere variant. Dus het is een ongoing proces en je gaat op een gegeven moment moeten leren leven met COVID-19. Dat is ook de beleidsprioriteit bij Volksgezondheid. De incorporatie van COVID-19 in de reguliere zorg. Ja, dus dit is de boodschap die ik heb. En laten we proberen, ik snap het. Maar laten we, ik heb nog steeds gezien het onderwijsproces. Dat leerkrachten ook gewoon zonder mondkap zitten, te vergaderen, te praten. Ik bedoel, dat is niet het voorbeeld dat we moeten geven. We moeten het goede voorbeeld geven. En precies zo in alle sectoren is het belangrijk dat protocollen, en u kunt alle protocollen vinden op de BOK-website, dat we dat weer gaan nemen in training. Desnoods gaan de scholen individueel het protocol doornemen. Afspraken maken, een verantwoordelijke stellen op de scholen die verantwoordelijk is om te controleren als de leerkrachten de Mohana-maatregelen afnemen. Dat er een unit komt op elke school om te motiveren om te gaan vaccineren. Maar we moeten niet blijven klagen, Lloyd. We moeten niet blijven klagen dat het onderwijsproces niet opgestart mag worden, want onze kinderen dit en onze kinderen dat. Dus we moeten het risico nemen en we moeten ervoor zorgen. En ik als ouder moet ook geloof kunnen hebben dat ik mijn kind op school zet waar de leerkrachten, de leiding van de school de verantwoordelijkheid heeft en de verantwoordelijkheid draagt om ook de Mohana-regels, het protocol goed na te leven. Maar om te klagen, Lloyd.
Minister, mag ik u heel hartelijk dank zeggen dat u bereid bent geweest om ons te informeren over toch wel een heel belangrijk onderwerp. De COVID-situatie in ons land. Overigens, ik heb u horen zeggen dus dat we misschien deze week nog het resultaat binnenkrijgen voor wat die monsters betreft. Ja, dat klopt. Waarschijnlijk tegen het eind van deze week. Maar Lloyd, ik wil een voorstel doen. Als er vragen zijn bij de samenleving, laat een afspraak maken, Lloyd. Laat me een ochtendje komen bij jou in de studio. Ja. En laten we al die vragen van de samenleving beantwoorden. Want de communicatie, we proberen wel te communiceren, maar er zijn soms vragen die mensen bezighouden. Mijn voorstel is, als u de ruimte hebt en u wenst dat te doen, ben ik beschikbaar voor de samenleving. Dat is mijn werk. Alsjeblieft, we moeten met de mensen communiceren. We moeten met de mensen praten. En laten we niet bang zijn. Als u bang bent, de regering mag niet bang zijn. Wij moeten stappen blijven nemen, wij moeten leiderschap tonen. En wij nemen al uw inzichten ook mee om het beleid te gaan bepalen. Dus Lloyd, dank u wel. Dat gaan we zeker doen. Even aangeven wanneer het kan. Ik denk dus dat ik denk dat we het dinsdag aanstaande al kunnen doen. Prima. Hebben we een deal? Dan maken we contact 100%. en dan gaan we het bevestigen. Alvast bedankt, minister, en een hele fijne dag verder toegewenst. Dank u wel. Dank u wel. Dat was minister Amar Ramadan van Volksgezondheid. We gaan misschien nog enkele telefoontjes pakken. Goedemorgen. Volksgezondheid, we gaan... Ja, goedemorgen. Ja, goedemorgen meneer Lloyd. Ja, goedemorgen. U spreekt met meneer Chen van de Franse kant. Ja, meneer Chen. Ik was gisteren al op de radio. Ja, meneer Chen. Ik ben 1000% eens met de minister wat hij zegt. Ja? Ik ben 1000% eens met hem. Ja. Ja? Hij praat, wat hij gezegd heeft, ik had u al gisteren gezegd, ik ben 87 jaar. En vanaf 1959 heb ik vaccin al genomen. Ja. En met die COVID heb ik al 4 vaccins gehad. Ik ben aan de Franse kant. En ik zal u vertellen, zonder die vaccin wordt dit probleem niet opgelost. Ik mag het weten. Met die ebola van Afrika. Amerika heeft het opgelost toch met die vaccin? Ja. Ja? En daarom ben ik 1000%. Maar alleen wil ik aan de minister zeggen, als de kinderen niet gevaccineerd zijn, dan ben ik niet eens dat ze naar school moeten gaan. Ja, dat is mijn optie, want ik ben ook een wetenschapper, ik mag het weten. Yeah. Ja? Ja, en de mensen weten wat het ding is. Het volk, heel de wereldvolk weet niet wat een virus is. Dat is dat ding, weet u wel? Mm-hmm. Want kijkt u, een virus, die kan vliegen, ja, hij kan lopen, weet u wel, hij kan rennen, weet u wel, hij kan allerlei beweging maken. Daarom is een virus gevaarlijk. Ja, dus daarom moet iedereen gevaccineerd zijn. Daarom heb ik gisteren al opgeroepen, mevrouw Dijksteel, gaat die campagne opzetten. Als u wil, sluiten die scholen voorlopig. Zeg aan die minister namens mij, meneer Chen. Je kunt aan die minister zeggen, meneer Chen die aan de Franse kant is. Goed. Ja, dat is de zwager van meneer Freddy Lemmer die al overleden is. De wiskundeleraar. De beste wiskundeleraar van Suriname. Je mag het weten. Ja. En luistert u, zonder die vaccin halen we het niet. Anders gaan we het heel volk van Suriname verliezen. Ja, laten we dat niet hopen, meneer Chen. Maar bedankt voor het bellen. En dinsdag komt de minister. Ja, de minister, hoor. Ja, dinsdag komt hij in de uitzending. Ik op de radio, hoor. Ja, dinsdag. Want ik hoop van deze minister hoe hij gesproken heeft. Ja, dankjewel. Dinsdag is hij bij ons. Dan mag u ook bellen om hem vragen te stellen. Ja? Jawel. Goed zo. Goed. Heel hartelijk dank, meneer Chen. Alright. Dankjewel. En hiermee zijn we aan het einde gekomen. Dinsdag mag je dan volop bellen met minister Amar Ramadan voor Volksgezondheid, die wij dus in de uitzending zullen hebben. En al uw vragen stellen over de COVID-situatie in ons land. En dan bent u geïnformeerd. Hiermee zijn we aan het einde gekomen. Ik feliciteer een bijzonder persoon in mijn leven. Dat is de oudste, onze Nestora.
Dulcie Bergen Groenewoud, van harte gefeliciteerd. En ja, Carlos heeft gezegd, hij komt die fiado eten later. Goed. En Bogo Bogo Blessie. En dat je een hele fijne dag mag hebben. Ik bedank de luisteraars. En ik bedank Carlos Pinas voor de techniek. Voor een nieuwe aflevering. Ja, ben ik er morgen weer. En dan ja, presenteren wij u een nieuwe aflevering van de Koffiepraat. Dag.